Liekers hier in Boalzert, ouderwets spekrieden. In de lange onderbroek en op houtjes. Het idee komt van slachter Ierde de Boer. Ik steen tongens de manager dus altijd op een merk. En ik ben altijd een van de eerste die denkt proberen dat de appelmerk al had. En hij houdt tongens die. En daar lag een centimeter of 6 ijs erin. Ik denk, dit kan wezen. Slaagt het wat? Nee, ik scoor hem gelijk steken. Eigenlijk ben ik al uitschakelen, maar mijn maat hier, die had nog een paar extra rijdens van me. Dat gaat on. Maar ik moet me even concentreren, want zie je dat wel hangen daar, cameraman? Daar gaat het om, hè? Het rieden op houtjes is van gewoon liek wel dreger als tocht. Het valt niet best. Absoluut niet. Maar het is hartstikke leuk. Ja? Ja, volgend jaar doen we weer met. Intussen trostjeert een groep mensen aan de orenkant van de provincie de Kjeld voor een echte ijswaterintocht. En dit is zeekraal. En in Driels hadden ze de oude hielper prikslieden weer van Zouderhelle. Ja, en wij zeggen nog misschien dat het toch de meeste ijsbaan, wat wedstrijden normaal lange baan, korte baan. Ja, en de gewone publiek, ja, die vinden dat machtig. Dit is toch een beetje gezins van jong en oud, dus daarom organiseren we dit. Wat is nou die techniek? Ja, blik op oneindig en gewoon rustig uitgaan. Ik weet het net. Leervaders van Winterwille kunnen direct mooi weer op uit. Dan wordt er onder oren Belsliedjager bij Harig.